Het kabinet wil 4 grote opvanglocaties realiseren voor asielzoekers. Het aanmeldcentrum in Ter Apel is al weken overvol. Zo vol dat sommige asielzoekers noodgedwongen op stoelen moeten slapen. Tweede Kamerlid voor het CDA Evert-Jan Slootweg wil dat er structurele oplossingen komen voor dit probleem. Welkom bij Uitgelicht. Goedenavond. In 131 gebieden in Nederland moet de stikstofuitstoot met 70% omlaag. Dat staat in het Nationaal Programma Landelijk Gebied dat het kabinet vanmiddag presenteerde. Bij ons aan tafel Evert-Jan Slootweg, Tweede Kamerlid voor het CDA. Goedenavond, meneer Slootweg. Goedenavond. Betekent dit het einde van de boerenstand in Nederland? Nou, ik denk het zeker niet. Kijk, ik heb zelf de brief nog niet kunnen lezen. Maar ik denk dat het heel belangrijk is, en dat vindt het CDA heel belangrijk, dat er perspectief geboden wordt. Duidelijkheid geboden, maar ook perspectief voor de toekomst. Want u, CDA, boerenpartij van oudsher, zou daardoor ook wel eens in de problemen kunnen komen. Ik weet niet, volgens mij is het niet het meest belangrijk om nu na te denken over wat de problemen zijn voor het CDA. Het is echt heel belangrijk om op dit moment echt naast de boeren te gaan staan. Ja. Samen met hen de oplossingen te verzinnen. En dat moet ook echt samen gebeuren. En ik heb er echt alle vertrouwen in dat mijn collega Dirk Boswijk, die constant in contact staat met individuele boeren. Ja. Maar ook met de landbouworganisaties. Dat men samen met de overheid, provincies, gemeenten en de boeren samen naar een oplossing werken. Nou, de boeren zeggen iedereen wijst naar ons, terwijl er veel meer stikstofuitstoot is in Nederland. Bedrijven, auto's. We zullen allemaal, hè, de oplossing zal ook tezamen moeten komen. Dat kan niet door één groep, dat zal echt ook tezamen moeten gebeuren. Ja. Maar de landbouwsector is wel een sector die nu heel snel duidelijkheid nodig heeft om te weten hoe ze ook in de toekomst gewoon hun werk weer kunnen doen. Ja, dus daar hamert u op in de Tweede Kamer. Ja, boeren en onder andere de Gelderse Vallei worden hard getroffen door de maatregelen van het kabinet. We hebben nu contact met Clara van Ravenhorst. Zij en haar man runnen een melkveebedrijf in Woudenberg. Goeiedag, mevrouw van Ravenhorst. Goedemiddag. Fijn dat u even met ons verbonden bent. Ja, de Gelderse Vallei wordt hard getroffen door de plannen. Wat betekent dat voor u? Het is nog best onduidelijk. Er is gesproken van een reductie van 58% in de Gelderse Vallei. Dat wordt over de heg bij de provincie gegooid. Dan gaat het om 58% reductie voor de agrarische bedrijven, voor de veehouderij. Ja. Moet iedereen meedoen. Dat is nog onduidelijk. Maar stel dat het om 58% reductie zou gaan van de veehouderijen, dan is dat voor mijn gevoel einde veehouderij in de Gelderse Vallei. Ja, wat betekenen de plannen voor uw bedrijf? Hoeveel koeien heeft u? Wij hebben 130 melkkoeien en ja, een reductie van 58%, ja, dan ga je meer dan halveren en dan is het echt niet meer rendabel te krijgen. Ja, wat hoort u om u heen van collega-boeren? Zien die er nog wel vertrouwen in? Nee, de hele Gelderse Vallei is best verslagen door deze berichten, want de Gelderse Vallei is natuurlijk een bij uitstek ontzettend agrarisch veehouderijgebied. Ja. De hele platteland is ervan verweven. Het zijn niet alleen de boerderijen zelf die het landschap hebben ingericht. Als u goed achter mij kijkt, ziet u het coulissenlandschap wat zo kenmerkend is, wat ingericht is door de boeren. Maar ook, er zijn heel veel toeleverende bedrijven in de Gelderse Vallei. De Gelderse Vallei is notabene de Food Valley. En als dat gehalveerd zal worden, dan weet ik niet hoe de toekomst eruit gaat zien voor de Gelderse Vallei. Ja, nou wil het geval dat u bezig bent met een theaterstuk over het voortbestaan van de boer, dat klinkt wel heel wrang in dit geval. Nou, dit hadden we niet kunnen bedenken. We zijn 2 jaar aan het voorbereiden en het stuk gaat ervan uit dat er in 2040 mensen alleen maar aan industrieel voedsel zitten te knagen, omdat alle boeren zijn verdwenen. Ja. En eigenlijk is dat, hoe hebben we dit kunnen voorkomen en waar is het fout gegaan? En wordt het teruggekeken naar 2001 tot 2020. Maar in ons scenario hebben wij nooit kunnen bedenken dat er een minister zou zijn die met één pennenstreep de hele Gelderse Vallei leegveegt met boeren. Dat hadden wij te bizar voor woorden gevonden, maar dat lijkt nu werkelijkheid te worden. Ja, u wordt ingehaald door de actualiteit, zeg maar. Zo lijkt het wel, ja. Ja. Wat wilt u precies van Den Haag? Wat moet het kabinet doen in uw ogen? Nou, met de boeren om tafel. Er zijn vanuit de LTO goede plannen om ook de stikstof te reduceren. En dat is meer met technische oplossingen, met andere manieren van houden. In plaats van nu zomaar opeens zo'n cijfer neer te leggen en te kijken, ga dat maar doen. En in 1 juli 2023 moeten de plannen rond zijn. Ja. Ja. Wij kennen natuurlijk tot slot de boeren ook van de protesten met hun trekkers oprukkend naar Den Haag. Kunnen we zoiets weer verwachten de komende weken?
Het zal mij niet verbazen. En ik heb me wel eens afgevraagd of het nou steeds zo moest. Maar deze keer kan ik me alles bij voorstellen. Oké, we gaan het zien. Dank voor uw toelichting, Clara van Ravenhorst. Vanuit de Gelderse Vallei. Terug naar onze gast aan tafel, Evert-Jan Slootweg. Ja, u hoort mevrouw het zeggen. Geen toekomst. We kunnen ons bedrijf opdoeken op deze manier. Nee, het is een ontzettend indringend verhaal wat ze vertelt. Kijk, ik kom zelf uit Bennekom, ook Gelderse Vallei. Ja. Ja, ik spreek ook de mensen in mijn dorp en in de kerk die ook met die zorgen zitten. En daarom is het ook echt zo belangrijk dat dit niet alleen maar een plan is met kale cijfers, maar ook een plan wat er gaat komen, waar het perspectief gaat bieden. Ja, dus aan tafel, zoals zij vraagt, met de boeren. U zegt dat gaat gebeuren. Ja, dat weet ik wel zeker, want zonder overleg en dialoog kan je dit echt niet realiseren wat men wil. Klimaat is belangrijk, stikstofreductie is belangrijk en dat moet je in overleg met elkaar doen. Ja. Gaan we naar een andere zaak die speelt, de vluchtelingenproblematiek. Het kabinet wil 4 grote opvanglocaties realiseren van 1000 plekken per stuk. Waarom moet dat? Nou, als je nu kijkt naar Ter Apel, dat loopt echt gewoon al tijdenlang over. Ja. Ik bedoel, mensen slapen in stoelen. Hè. We hebben ook zelfs momenten gehad dat mensen in de tuin moeten slapen. Dus er moet echt opvanglocatie bij. Daar hebben wij sowieso voor gepleit voor 1. Nou, als het 4 is, is dat denk ik ook goed. Mm-hmm. De uitstroom naar de gemeentes moet natuurlijk ook op verbeterd worden, op gang komen voor mensen die hier mogen blijven. Dus dat zijn echt acties die moeten worden ondernomen om de toestanden waar Ter Apel al hele lange tijd onder gebukt gaat, om die het hoofd te kunnen bieden. Is dat niet een enorme blamage voor Nederland wat daar in Ter Apel gebeurt? Ja, ik denk dat we natuurlijk ook niet. Bij corona zag je ineens dat het aantal mensen wat naar Nederland kwam en naar Nederland vluchtte, dat afnam. Mm-hmm. Door Oekraïne, door eigenlijk ook weer dat de corona en de lockdowns wereldwijd wat aflopen, zie je dan ineens die stroom toekomen. Ja, dat had je dat kunnen verwachten. Ja. Ik weet ook niet zozeer of het zinvol is om nou heel erg terug te kijken. Wat we volgens mij wel van moeten leren, en daar heeft het CDA ook al eerder voor gepleit, is dat we naar een flexibeler opvang komen. Dus je ziet dat er zo af en toe pieken komen en dalen, en dat je je opvangcapaciteit daarop inricht. Een soort harmonica, zeg maar, die je absoluut in en uit kunt trekken. Ja, en wat we nu ook zien, de staatssecretaris die belt zo'n beetje de hele dag met allerlei burgemeesters en wethouders of er vluchtelingen nog kunnen worden opgevangen, omdat het in Ter Apel overloopt. Wij hebben daarom ook gepleit, kom nou met een nationale coördinator, een soort met magger, een Sijbesma die we ooit hebben gehad als het ging over de mondkapjes en de beschermingsmiddelen, om ervoor te zorgen dat die opvang die acuut is, geregeld wordt. En dat de staatssecretaris dan ook plannen kan maken om naar die flexibelere en structurelere opvang te kunnen komen. Ja, want u noemt die burgemeesters en sommigen zeggen, ja, mijn deur liever voorbij. Ja, moet er niet meer dwang vanuit Den Haag komen? Kijk, volgens mij moet je in eerste instantie in dit land alles proberen. Dat heb ik ook aangegeven wanneer het ging over de stikstof. Om dat in overleg en met afspraken te komen. Maar dan moet iedereen wel bereid zijn om zijn steentje bij te dragen. En we zien dat volgens mij heel veel gemeenten hier gehoor aan geven. Maar er zijn ook wel gemeenten die denken van, nou, als ik niet hoor, als ik niks zeg, dan gaat het misschien mijn deur voorbij. Ja. En dat kunnen we op dit moment in deze crisis niet hebben. Maar moeten die de pin op de neus krijgen? Bijvoorbeeld de gemeente Delft, dat is 0 opvang. Ja, nou ja, daarom vind ik ook van dat je in eerste instantie de beweging moet maken uit vrijwilligheid. En als dat echt niet lukt en als er ook gemeenten weigeren, ja, dan moet je dus op een zeker moment, kan je er ook niet aan ontkomen om ook wat dwangmatig te doen. Maar ik mag ook hopen, en van hieraf, als ik dat mag doen, roep ik Delft dan ook op. Ja, net als alle andere gemeenten, draag je steentje bij. Ja. Even terug naar die 1000, die 4 locaties. Zijn die er al? Zijn er al gemeenten bereid om dit te doen? Want het is behoorlijk wat. Je moet bijna tenten bouwen. Nou ja, ik denk dat er zijn ook wel heel veel rijksgebouwen en locaties die ik denk wel in te richten zijn, zonder dat er direct naar de tenten moeten komen. Dus ik denk dat die locaties er wel zijn. En wat ik begrepen heb, is de staatssecretaris met een aantal gemeenten echt in overleg om dat te realiseren. Ja, aantal gemeenten. Wij hebben begrepen Vlissingen en Velzen, dat die al gezegd hebben van wij willen er wel 1000. En dat zou kunnen. Ik weet dat niet. En ik ken het verhaal van de boot herken ik ook niet als iets wat al in ieder geval aan de Kamer en aan ons gepresenteerd is als mogelijke wijze van opvang. Ja, ik wil toch even het vorige en dit onderwerp aan elkaar knopen. Want de stikstof, de plannen maakt het kabinet. De provincies moeten het uitvoeren.
In dit geval, het kabinet wil 4 plekken van 1000 opvang. Maar de gemeenten moeten het uitvoeren. Ja, maar dat is natuurlijk ook wel een beetje de manier. Wij hebben niet een rijk die meteen kan zeggen, we doen dit of we doen dat. Ja. Volgens mij mogen we blij zijn dat we dat in het algemeen in dit land gewoon in overleg doen. Mm-hmm. En als je naar de schaal kijkt, hè, de Gelderse Vallei, dat is een iets wat, wat gemeentegrenzen overstijgt. Dan is het logisch dat je dan de provincie neemt als scharnier, ja, om te kijken hoe je tot die plannen komt. En wanneer het om vluchtelingen gaat, ja, dan heb je vaak locaties nodig. En die bevinden zich in één gemeente. Mm. Dus in het huis van Tobekke, zoals dat dan zo officieel heet. Precies, ja, ja, dan is het Rijk, provincie en gemeente. En dat maakt het soms lastig. Ik denk dan altijd, ik ben nog blij dat ik niet in België woon. Want dan heb je ook nog eens een keertje nog veel moeilijker met federale regeringen. Maar het betekent wel veel overleggen. Maar tenslotte, wanneer je met in elkaar investeert, ook bereid bent met elkaar om die inspanningen te leveren, dan is de oplossing vaak ook beter en heeft het meer draagvlak. Ja, maar kunt u zich voorstellen dat provinciale bestuurders en gemeentebestuurders zeggen van, alles wordt bij ons over het hek gekiept? Nou, als het alleen maar over het hek kiepen is, dan is dat onjuist. Maar ik kan haast niet voorstellen dat het Rijk daarnaast ook niet komt met een hele set aan flankerende maatregelen, zoals men dan noemt. Hè. Dat zullen potjes met geld zijn om dat ook te kunnen uitvoeren. Ja. Tot slot op dit punt, u zegt, ja, we kunnen niet in de toekomst kijken. Het moet meer flexibel worden. Ja, het gaat om de vluchtelingenopvang. We zitten nu natuurlijk met extra mensen vanuit Oekraïne, wat niet gestopt is nog. Dus nee, hoe gaat de zomer eruit zien? Nou ja, daar horen we natuurlijk ook wel weer verhalen van. Dat mensen die enthousiast met particuliere opvang zijn begonnen. En nu ineens merken dat toch een stukje lastiger is. Op het moment dat je toch denkt van ja, ik moet op vakantie. Laten we alsjeblieft hopen dat er zo snel mogelijk een einde komt aan dit geweld. En ik denk dat Poetin daarvoor de sleutel heeft. Ja. En tot die tijd zullen wij de opvang moeten regelen. We merken natuurlijk ook, dat zijn ook de verhalen, hè, van mensen die zeggen van nou, de oorlog concentreert zich nu schijnbaar in één gedeelte van de Oekraïne. Mensen die uit andere gedeeltes komen, bijvoorbeeld Kiev, die ook weer teruggaan. Ja, ja. We gaan het zien hoe het zich gaat ontwikkelen. Gokverslaving is gelegaliseerd. Nou, gokverslaving is niet gelegaliseerd. Sorry, online gokken. Online gokken is gelegaliseerd en daardoor meer gokverslaafden. Ja, ja. Dat was toch niet de bedoeling? Nee, wij hebben toen de tijd ook tegen de wet gestemd. Ja. Om online gokken eigenlijk makkelijker mogelijk te maken. Ik zeg wel eens, waar we nu mee te maken hebben, is dat iedereen die een iPhone of zo heeft, die heeft eigenlijk zijn casino op zak. Ja. Dat is natuurlijk eigenlijk heel raar, hè, hoe dichtbij dat is gekomen. En we merken steeds meer dat gokken ook door de reclamers een enorme vlucht heeft genomen. Met name had u ook bij dat jongeren. Niet kunnen voorzien toen dit per 1 oktober vorig jaar Wij hebben constant gewaarschuwd. We hebben tegen de wet gestemd. En we hebben toen al aangegeven van dit is geen goed idee. En we merken nu, en dat vind ik dan wel weer het opmerkelijke, op het moment dat er dan wat nare reclames op televisie komen, dan zijn heel veel mensen die in eerste instantie een beetje liberaal zeiden, ja, dat moet toch kunnen, die beginnen zich nu te irriteren. En nu zie je bij de verslavingszorg dat het aantal mensen wat zich meldt ook gewoon begint te stijgen. Ja. En daarom denk ik dat we echt heel snel, en we hadden gisteren een ronde tafelgesprek waar zeer indringende verhalen tot ons kwamen. Ja, want wat hoort u van gokverslaafden? Waar kampen zij mee? Met welke problemen? Het zijn, laat ik dan zo zeggen, eigenlijk zijn de profielen voor verslaving, dat verschilt niet zoveel. Ja. Of je dat nou GHB, alcohol hebt, en dat begint bij gokken ook. Maar als je dan constant uitgedaagd wordt door weer zo'n reclame op televisie, dan wordt er constant een beroep gedaan op iets, ja, ik zou maar zeggen, een kwetsuur waar je aan het, waarvan je aan het genezen bent. En constant ook weer verlokt om daar wel toe over te gaan. Maar ik denk niet dat als we alleen de reclame gaan verbieden, dat we er dan zijn. We zullen echt meer maatregelen moeten nemen om jongeren en ook mensen die op oudere leeftijd, maar je ziet ook vooral nu bij jongeren dat gebeurt, om die van hun verslaving af te gaan halen. En waar denkt u aan dan? Wat kan een maatregel zijn? Nou,
Ik denk dat je in eerste instantie moet beginnen om te voorkomen dat er nog meer komen. Ja. He, dus aan preventiemaatregelen. En tijdens die rondetafelgesprek was ook een deskundige van de Vrije Universiteit die eigenlijk aangaf van wat we nu doen als overheid. He, als het, dat heet dan de kansspeldautoriteit. Die geeft vergunningen op basis van ja, voldoe jij wel aan een aantal regeltjes. Mm. Maar wat er niet in staat is van ja, hoe voorkom je nou en rapporteer je erop dat mensen niet verslaafd raken. Ja, dus bij de bron aanpakken. In bij de bron aanpakken. Ja. En daarnaast denk ik dat we echt, als je ziet van hoeveel geld er nu geïnvesteerd is in reclame door die gokbedrijven en hoe luttel bedrag daartegenover staat wat in de verslavingszorg tegen gokken wordt gedaan, nou mag dat best wel eens in verhouding komen. Ja, want we zien die reclames ook langs de weg. Grote posters met bekende Nederlandse voetballers erop. Ja. Die je verleiden tot gokken. De gemeente Tilburg die zegt, daar stoppen wij mee vanaf januari 2023. Een fantastische eerste stap van Tilburg. Maar ik hoop ook dat ze dan samen, hè, dus dit is zeker geen verwijt aan de gemeente Tilburg. Dus ik vind het goed dat ze dit doen. Maar ik hoop ook dat ze samen met de verslavingszorg in Tilburg gaan kijken hoe mensen die er al wel verslaafd zijn, hoe ze die ook kunnen helpen en er overheen kunnen laten. Ja, het lijkt wel een rode draad, maar moet Tilburg hier het voorbeeld geven als gemeente en moet het Rijk dit overnemen? Nou ja, nogmaals, wij zijn als CDA Noord hiervoor geweest. Maar nee. Ik heb gisteren wel een aantal plannen gehoord waarin ik ook zag bij een aantal collega's waarvan ik denk van, hé, hier moeten we toch eens even kijken van, kunnen we nog eens wat aan die wet aanpassen? Nee. Ik hoor ook dat de minister Weerwind ook een aantal maatregelen neemt. Maar dat zit nu toch nog wel een beetje op, ja, het minder mogelijk maken van reclame en minder targeten. Maar het is niet alleen Tilburg. In België hebben ze gezegd van, we stoppen er gewoon mee. In België gaan ze ook kijken welke sectoren, bijvoorbeeld sport en bewegen, wat belangrijk is, hoe men afhankelijk is geworden van van de gokreclame. Oké, wordt vervolgd. Zeker. Dus. Tot slot, de gezondheidsscans. Je kunt je laten doormeten en lichten aan alle kanten, maar moet daar dik voor betalen. Ja, dat is nu eigenlijk nog in Nederland niet zo mogelijk. Dus op het moment dat mensen scans doen, gaan ze vaak naar het buitenland. Maar er is nu wetgeving in de maak, dus die is er nog niet. Daar hebben we ook deze week over gesproken, woensdag. Om het meer mogelijk te maken dat je allemaal van die bodyscans gaat nemen. Mm. Bij commerciële bedrijven. Ja, dat vinden we echt onwenselijk. Omdat dat betekent dat mensen met een toch wat bredere beurs, die kunnen die scans gaan doen. Je krijgt dan bijvoorbeeld te horen van de kans dat u kanker krijgt is zoveel procent. Ja. Dus dat is ook vaak geen zekerheid. Dat zijn ook vaak dingen die helemaal niet zozeer, die ook, zou ik zeggen, nog aan kan zien. Maar ja, dan staat er op de scan staat wel zoiets. En waar wij heel erg bang voor zijn, is waar je nu de huisarts hebt. Die zegt van, joh, als er dingen zijn die niet helemaal in de haak lijken, zullen wij eens een keertje een scan en vaak een gerichte scan nemen. Dat er zometeen ongerichte scans komen met allemaal uitslagen. Dan komt men bij de huisarts en dan gaat men, ik zal maar zeggen, het medische circuit in. Ja, en dat is te meer zo wrang, omdat een heel aantal scans, bevolkingsonderzoeken die we nu wel doen, dat we daar de mensen niet voor hebben om ze te doen. Dus dat er wachtlijsten zijn om die te doen, Nou, neem bijvoorbeeld borstkanker. Daar hebben we eigenlijk met elkaar afgesproken voor borstkankeronderzoek, dat je dat eens in de 2 jaar, dat je daarvoor door een scan gaat. Mm. Nu is dat opgelopen, omdat er te weinig screeningslaboranten zijn, naar 32 maanden. Nou, als we dit openzetten, dan weet ik wel dat daar ook een deel van die dat nu doet, die gaat naar die commerciële bedrijven en gaat het alleen maar oplopen. Dat moeten we volgens mij echt niet willen, zolang we de basis niet op orde hebben. Ja, is het ook niet angstzaaierij? Mensen iets aanpraten van, laat je doorlichten, want... Ja, ik denk dat daar namelijk zeg maar de twee grote, mag ik zeggen, toch zwakheden van mensen, waar reclamemakers vaak op inspelen, hebben we eigenlijk in deze avond te pakken. Is het bij kansspel hebzucht, dan is het bij de scans angst. En daar gaan reclamemakers op inspelen. Ja, en daardoor krijg je eigenlijk dat ook iets van mensen die het helemaal niet nodig zouden hebben, zorg gaan gebruiken. En dat de echte zorg voor mensen die het wel nodig hebben, dat die er niet aan toe komen. Ja, dus wat u betreft aan banden liggen. Ja, zeker zoals de wet nu zit, is dat niet goed voor ons. Oké, we gaan zien hoe hoog dit zich gaat ontwikkelen. Dank voor dit gesprek. Evert-Jan Slootweg, Tweede Kamerlid voor het CDA. Want dit was alweer uitgelicht voor vandaag. Maandag bij Leven en Welzijn, dan zijn we er weer. Een hele fijne avond, een zomerse zaterdag. Gezegende zondag en graag tot maandag. Dag.